Insert coin. Intens Festival staat bekend om de compleet uitgewerkte thema's, enorm gedetailleerde decors, overweldigende podia en adembenemende shows. Maar hoe komt zo'n festival tot stand? On top of the chart, a new break of dawn. As we press start, the pressure is on. En wat is er allemaal voor nodig om jou als bezoeker intens te kunnen laten genieten? Intense high score. Hey, ik ben Lucas Gerritsen, eigenaar van Pyrophore Amsterdam. We zijn een groot internationaal special effects en vuurwerkbedrijf. We zijn lopen heel wat jaren mee met de jongens van Intense. We zijn al sinds de beginjaren ergens mee begonnen en we staan er. We leveren eigenlijk alle SFX voor de mainstage, al het vuurwerk op de mainstage. Dus alle vlammen wat je ziet, alle confetti, alle streamers, alle eindshows die we programmeren. Eigenlijk het hele creatieve aspect, dat begint dan een jaar voor het festival met een moodboard waar wij nadenken over alle dingen van de podia, entertainment, de shows, de anthem, etc. En dus ook voor de eindshow. Ja, daar wordt al een heel moodboard voor geschreven. En uiteindelijk wordt die gedeeld dan met de disciplines en met de showdirector. En dan gaan we dus kijken hoe we de eindshow invulling aan gaan geven. Welke specials we gaan doen tijdens de show. Uiteindelijk wordt daar een showscript voor geschreven. En daar gaat dan de audiotechnicus en het team daarvan, zeg maar, onder andere Villen, die gaan dan mee aan de gang. Wat mensen eigenlijk niet realiseren is dat we eigenlijk al 6 maanden van tevoren van Intense beginnen met het schrijven van het hele verhaal. Dat doen we samen met Intense. Als de tekst helemaal sealed is, krijgen wij de voice-over. Vanuit de voice-over komen de ideeën hoe wij de audio in elkaar gaan werken. Zoals je kan zien is het dit jaar games. Dus dan gaan wij allemaal soorten gamegeluiden, oldschool geluiden uit de jaren 90. En dat zetten wij in. Implementeren wij in de eindshow. Als de audio klaar is of een concept klaar is, dan wordt die, dan noemen we dat helemaal in detail uitgemarket. Dan komen er echt op iedere minuut wordt dan bekeken van wat er gaat komen. En als die dan uitgeschreven zijn, dan gaan er naar alle, zoals wij dat noemen, disciplines. Dus dan gaan de mensen van de ledschermen, de VJ's ermee aan de gang. Dan gaan de lichtoperators, laseroperators, diegenen die de vlammen verdienen en ook de mensen van Pyro ermee aan de gang. Remco is dan eigenlijk mijn contactpersoon qua design en alles, dus wij pendelen veel. Dus ik kom binnen met de vraag, de muziek komt binnen, ik doe een voorstel, ga er een paar keer heen en weer en dan zit er iemand van creatie, maakt hele markerfiles en dan moet je eigenlijk zien dat ze een hele tijdlijn op de muziek maken met allemaal markers, waar wat gebeurt, welke kleuren er veranderen, welke shots er komen, zijn er mensen op het podium, zijn er geen mensen op het podium. Wat de looks en feels moeten zijn en dat vul ik dan continu op aan en hoe dat allemaal weer in balans blijft. Dat gewoon dat de video goed even weer naar voren komt en ik weer even terug gaat en andersom. Dus dat iedereen gewoon echt in balans in de show zit. Je wilt bijvoorbeeld niet op het moment dat lasers de lucht in gaan, dat het zichtbaar is, dan moet de rest donker zijn, want anders zie je ze niet. Dus dat moet extreem goed afgestemd worden. Battle with us, step into the game.
Hier lopen hier denk ik met een man of 15 zeker wel rond dagelijks. En dat team is een beetje opgedeeld. Een team die de SFX bouwt, waaronder de vlammen en de stadium shots en alle infra. En dan heb je nog een gedeelte wat echt op het vuurwerk zelf zit. Alle producten moeten ook van tevoren uitgezocht worden in de bunkers. Het moet allemaal kloppen, het moet allemaal gemeld worden. Dus alle data moet kloppen. Alles komt hier en dan is het echt uitpakken en alles siteje voor siteje, dat het heel gestructureerd zo netjes mogelijk in elkaar gezet wordt. Dan wordt het hier nog overal getest om te kijken of het allemaal goed aangesloten is. Nou dan, als dat getest is, dan gaat het weer naar het volgende team. Die zet het weer allemaal in het podium toe en die sluit er alles weer aan. En uiteindelijk test je nog een keer of het alles goed binnenkomt en zo stapje voor stapje voor stapje bouwt dat helemaal op. Ja, om een beetje een beeld te vormen van hoe het eruit gaat zien. Straks op het podium, zeg maar, dus in het voortraject, dan sturen alle disciplines die sturen dan renders toe, zoals ze dat noemen. Dus eigenlijk filmpjes van hoe het eruit ziet. Dus we krijgen dus video's te zien van de ledschermen, hoe dat werkt. Maar ook het vuurwerk zien we al, zeg maar, digitaal terug. Het vuurwerk, het licht, dan kun je alles bekijken. En dan op het terrein zelf hebben we ook nog een unit. Allemaal programmeercomputers waar dan het team nog samenkomt. En waar alles wordt afgestemd, waarbij de details nog even doorgenomen wordt. En misschien nog hier een aanpassing, daar een aanpassing. Op basis van die renders kun je dat zien. En ook dit jaar hebben we weer op basis van die renders gezegd van ja, daar moet nog wel bij en daar moeten we aanpassen, zodat het helemaal 100% is. Ja, wanneer is het begonnen tussen Intense en ik? Ja, dat is eigenlijk way back. Toen er eigenlijk maar 1 tent of 2 tentjes waren. Toen begon ik zelf introotjes te maken. Intense had me daar niet voor gevraagd. Maar ik deed dat gewoon altijd voor de leuk. En vanuit daar is eigenlijk het creatieve proces gezamenlijk begonnen. En het is elk jaar een stapje meer en meer en meer en meer. Ja, kijk nu hè. Kijk nu. Voor mij is het 12 jaar, misschien 11 jaar geleden al volgens mij, als ik het goed heb. Long time, long time. Kort voordat de show begint, dan moet er dus heel het backstage gebied en een heel deel erachter waar al dat vuurwerk staat, dan moet helemaal ontruimd worden en afgesloten worden. Want er mag niemand lopen vanwege de veiligheidsmaatregelen. Er is ook altijd iemand van de provincie bij die dat komt controleren. En ook al voor het festival en tijdens het festival. En daar heeft ook heel veel voet in aan. Dat betekent namelijk dat bepaalde artiesten die draaien, die kort voor de show stoppen natuurlijk, die mogen niet meer weg. Die worden op bepaalde plekken zitten die mogen pas weer ruim na de show, als het zeg maar door de brandwachten en de brandweer vrij wordt gegeven. Dat kan een kwartier of 20 minuten na afloop van de show zijn, mogen ze pas weer weg. Dat betekent ook dat artist handling daar heel erg goed rekening mee moet houden. Want stel je voor, je hebt een artiest en die heeft nog een andere boeking, die moet meteen weg. Ja, dat kan dat dus niet. Dat moet van tevoren allemaal afgestemd worden. Dat betekent dus ook dat heel de inrichting rond de mainstage rekening moet houden met de vuurwerkafzettingen. Want stel je voor, je plant noem maar eventjes een toiletgroep binnen die vuurwerkafzetting of een belangrijke doorgang. Ja, dan kun je daar dus gedurende misschien wel meer dan een uur niet door. Ja, dan moeten we allemaal in de organisatie van tevoren rekening mee houden dat het allemaal getackeld is. Het is altijd een spannend moment altijd, hè? Want ja, je hebt dan zo lang naar iets gewerkt en dan is dat moment, en dat is gewoon na 20, 25 minuten is het weer voorbij. Het begint altijd wat rustiger en op een gegeven moment komen echt die hele zware vuurwerkmomenten tevoorschijn. Als het allemaal heel intens op en neer springt en je staat in je front of house en je moet nog net even iets vasthouden om stil te blijven staan, ja, dan heb je het wel goed gedaan, denk ik.
eindshow is natuurlijk het moment suprême van de hele dag. Dus als dat nou uiteindelijk goed gaat, ja, dat is echt een enorme lading en soms komt er ook een traantje bij kijken. En ook met alle mensen in de front of house die daar super hard aan gewerkt hebben, die stikzenuwachtig zijn. Voor iedereen is dat echt, dan is het omhelzen en high fives als het goed gegaan is, dan zijn we gewoon allemaal super blij. Before we return to our mortal lives in single-player mode, we want to show our appreciation. We asked you to step into the game, but your dedicated nature gave us so much more. And for that, we thank you. Until we meet again. Het complete ding, met de mensen, met het licht en het vuurwerk, alles komt samen. Ja, dat is natuurlijk kippenvel. Dat is kippenvel sowieso. Ja, daar zijn geen woorden voor. Dat is super dik. Dat is super dik. This was Intense Festival.